Hey, Zordium. Been a while. Hopefully there aren't new guards out here. The processing center should be just up ahead. Please still be there, you guys. Hey, what up, guys? It's your boy Dana met een gloednieuwe aflevering op mijn channel. Van Ratchet & Clank Rift Apart. Het is precies aflevering 20 en we werken richting het einde van het spel. Zo voelt het echt al een tijdje. Het is natuurlijk een niet al te groot spel. En we zitten nu qua totale game completion op 88%. Dus alles wat ik hier zal doen, dat zie je rechts onderin, het robotje, de gouden bouten, de armor pieces. Ja, alles zal nu extra helpen voor de progressie richting die 100%. En daarmee de Platinum Trophy. Het is aflevering 20, het is een nieuwe planeet. We gaan hopelijk Ratchet en Clank ditmaal redden. Of Ratchet en Rivet is het zelfs. Want Rivet, nee, Kit! Want Rivet is nu helemaal alleen. Er is hier veel te doen, zoals je ziet. Holy shit. Viseron. Zordoom gevangenis. Ik ben heel benieuwd. Oh, kijk, ze hebben wel een nieuw kleurtje erop. Een nieuwe smiley. Ik vind al die armor setjes wel grappig. Schattig. Het doet me echt denken aan Spider-Man. Jongens, we hebben 8 van de 10 robotjes en 22 van de 25 gouden bouten. Dus we komen wel erg in de buurt. Ik moet even een wapen instellen wat nog niet level 5 is. Deze is nog niet level 5. To the prison. It's all starting to come back to me. Ooh, ik zie ook weer zo'n rail. Process complete. Proceeding to next assignment. Nice. En er was er nog eentje. Gaan we daar gewoon vanzelf langskomen? Misschien kan ik daar toch wel heen. Ik dacht dat het een rail was, maar het is gewoon een heel aparte route. Kijk nou. Tang, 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 tang. Kan ik ook niks doen? Nope. Oh nee, het lijkt me zo leuk om binnenkort een Jak & Daxter game bijvoorbeeld te gaan krijgen. Want er zijn eigenlijk alleen maar Ratchet & Clank games uitgekomen, zowel 2016 als deze nieuwe nu. En ja, Jak & Daxter hebben we nooit meer wat van gehoord. En dat is natuurlijk gewoon een Naughty Dog game zelfs, hè. Oei, 22. Die is volledig geüpgrade, blijkbaar. Cutie pie, noem me een cutie pie. Noem me een cutie pie. Klik. Klik. Extra schade. Meer slow-mo. Nice. Kijk nou, daar staat een vijand even te trainen. Boxtraining.
Security Center. That has to be where Ratchet and Clank are being held. And Kit. Ugh, we're just leaking from this crate. It smells like... We'll contain it. Intruder! I will destroy you and finally impress my... Phew, no alarms. Now to find a way over that processing center. Ja, gaan we helemaal daar al heen? Nee joh, eerst naar rechts toch? Eerst het gouden boutje, hallo. Uiteindelijk gaan we daarheen. Die arme robotjes moeten ook maar gewoon werken voor een keizer, hè? Die weten ook niet beter. Maar daar moeten we helemaal niet over na willen denken, joh. Beam! So shiny. Ja, ik heb dus toevallig laatst wat gameplay beelden zitten opzoeken van Jack en Dexter, maar daar pakken die twee, Jack en Dexter, al spulletjes op in het spel en dan doen ze precies ook zo'n animatie, net zoals een gouden bout. Dus Ratchet & Clank heb het sowieso van die game. Al gekeken naar hoe doen zij dat. So shiny. Oh, wacht eens eventjes. Daar was ook iets. Kijk. What the fuck? Okay. Almost to processing. Oh, the rifts are really getting worse out here. Dit ding gaat ook bijna level up. Nice. Since when do they lock the processing center? Oh, there has to be another way in. Oh,
Echt? Is dat te ver weg? Bijna niveau 5. Oh, daar. Daar gaan we dus uiteindelijk komen. Deze zit dicht, hè? Ja. Security gate. That's new. Gonna have to improvise. Gonna have to improvise. Okay. Het is een soort God of War eigenlijk, hè? Ja, man. Grappig. Almost there. Come on, guys. Please, still be down here. Yes. Ik had wel een trophy gezien en die gaf aan ontsnap uit de gevangenis. Dus dat is ook wel apart. Dat is één. Nice. Het één na laatste spionbotje. En dan kunnen we hier naar beneden, maar wacht. Laten we eerst afluisteren ofzo. Bro, this bounty ain't worth it. We gotta break out of here. Dude, your biceps would never fit through that. There's Clank. But I don't see Ratchet. Arme Clank zit in zijn eentje vast. Dit is een sand shark, toch? Ja. Where are you guys? Definitely not Clank. Niet? Fuck, het is een gevangenis van dit universum. Yo, we decided to like stop killing you. Mind letting us out? Shh. Oh, she's thinking about it. Zo, zij zijn wel echt cool hoor. Beetje opdrukken. Have you seen someone who looks like me? No? Wacht, waarom zitten de monsters van Emperor Nefarious in de gevangenis? En dit zijn de piraten trouwens. You'd best not be after me, booty. Not a chance. Rivet, they're about to incinerate your robot friend. Rivet? I've got you, Bolts. That's right, right there. Oh, dit is hoe heet hij? Die groovy dude. Dit is een schapie. Dit zijn alle leuke mensjes van het universum. Andere bijen, beasts. Ja, wel, als ik dit openzet, komen die beesten ook vrij. The
Just send your friends that way. If you need backup... Take care of them. And thanks. We'll take it from here. You scared me. I'd let you rest, but we don't have a lot of time. You got here quickly. Thank you. They took Ratchet and Kit through that door. Something about maximum security. We'll catch up to them. And, I'm so glad you're all right, Clank. You too. Raritarium. Hey. Teddy. Gregbeer. Ik weet niet, volgens mij zit ik op 7. 7 van 9 of zo, of 6 van 9. Ja, die Tyrion. Nice, niveau 2. Nice, man. The transfer center is open. We can get to Ratchet and Kit's cell through there. This is even more chaotic than Savali. Sorry I left you behind back there, Bolts. Things got complicated. I understand. There was a lot of chaos. No, yeah, that. Die beesten staan nu even te wachten tot ik een gouden bouwtje pak. Niveau 5. Yes. Wat betekent dat ik nu deze op die kan zetten? Want die moet ook naar niveau 5. Er zijn verder ook nog helemaal geen rifts of iets geopend waardoor ik die armor pieces kan oppakken, maar goed. Daar komen we vanzelf wel achter. Waar vandaan word ik nou steeds beschoten, joh? Rot op. That must be Ratchet and Kit. We can't let them get any deeper into the prison. Top. That's
a lot of prisoners. Oh, my. They must be everyone who has ever crossed the Emperor. Hello, prisoner. Get out of the way! I will never bow to an enemy of our Emperor! Gewoon in zijn gezicht. Shit, munitie is op! Ik heb wel het idee dat ik iets deed met die rocket of zo. Die rocket ging super zacht op die vijand af. Beam. Ach, geen idee. Klik. Hebben we nu alles hier opgepakt? Ik denk het wel. Zetten we die even aan, toppie. They deactivated the bridge. They must have manual controls as backup. Zit er ook gewoon letterlijk naast. Exciting! Escapees to teach a lesson! Not right! Oh jee, oh jee. I do not mean to rush you, but Ratchet and Kit are about to be moved. Oké, dan stop. Gaan we even kijken. Heb ik een beetje ammo voor... Oh, kut. Dat ging helemaal fout. Ik heb natuurlijk een totaal nieuw wapen. De bommen werpen. Dat ding is echt apart. What the fuck? Dit is dus gewoon een hele derde pagina. Oké, die had ik dan weer niet verwacht. Gaatjes, kin! Headshot, baby. Ratchet, we are coming. Ratchet, we are coming. Okay. Let's get him! Hurry! Tether on to their cell! Drie raritarium. No! No! Rivet? Clank! How did you... I know my way around! Are you okay? We're fine! Try to escape! Somehow! Don't worry! We'll get you out of here! Oh, dit is wel heel cool gemaakt. Kit must be very worried about all of this. Something like that? Look, Bolts, I'll be honest. Kit is the warbot who took off my arm. Oh, dear. I... Yeah. Anyway, that's what's wrong. Even kijken, hebben we hier alles? Hier nog een beetje. Piep! You may be able to use your hammer to override the locks.
Oké, dus we hebben nu in de quick slot hebben we staan ijs. Die moeten we nog naar level 5 werken. Deze is bijna level 5. De rocket launch gaat naar level 4. En dan hebben we de minigun. Alright. Oei, dit werkt wel echt naar een soort van eindbaas stuk, denk ik. Don't worry, Bolt. We'll save them. Right. You fight. I will search for a way forward. Oh shit, oh shit, oh shit. To get taken any deeper into the prison. We won't. Nice. Deep. Ook al niveau 5. Top. Dat is allemaal max rank, zeg maar. Ja, dan zetten we nu gewoon de nieuwe. Kijk hoe groot deze area is. Wasn't sure you'd actually make it. Don't thank us yet. We need to power down these cells. Which means a visit to the warden's office. Did you hear about the disturbance in processing? I was informed it may have been. Oh, schakel de reactor uit. Moet wel goed komen. Maar daar zijn ze weer. Weer dezelfde bewakers. We must celebrate after our shift by volunteering to work more. Is that? Top, die is al niveau 4. Defeat can be awesome. You will see. That door to the back there should lead to a loading platform. Oh jee, dat is een Gruntor. Fucking hell. With your powerful jaws and my know-how, we'll be out of here in no time. It's okay. It's okay. Just breathe. What is that? Get us out of here! I know we messed up, but we're like... real sorry now. If the Emperor thinks I should be here, I deserve to be here. Okay, dat is wel een hele overdreven houding. Daar gaan we even niet mee akkoord natuurlijk. Sowieso dat ik daar tegen moet vechten. Ah, kijk, hier is ook een rift. Oh jee, parkour! Ja.
Okay, ik vind dit wel heel grappig gedaan. Deze was nice. Deze was echt leuk. Kort maar krachtig. Kunnen we nog iets doen? Uiteindelijk kan je ook de Rhino kopen, hè? Maar dat is pas na het uitspelen van het spel. Er komt dus de Rhino komt terug, dus een typisch Ratchet & Clank wapen. Wat moet je, kan ik dit nog allemaal doen met de bommenwerper? Holy shit. Oh, je moet er helemaal omheen. For real? Hoeven we echt de Gruntor niet te verslaan? Oh joh, check dat. I should have realized how impacted you were by what happened with Kit. Do you think you could ever forgive her? Oei. Perhaps you should. I don't know. But that won't stop me from saving her. Through that open access hatch. Almost there. Very nice. Wat ik wel ga doen is precies hier. Ik weet dat jullie haten me. De aflevering eindigt. Ik hoop dat jullie hebben genoten. Er de volgende episode bij zijn. Waar we sowieso Ratchet en Clank gaan bevrijden. De rest gaan bevrijden. En dichter bij het uitspelen van het spel komen. Thanks voor de support. Thanks voor de likes. En peace out.